Dit is de podcast van Omroep Friesland. Een wankel kabinet, de weeromkeer van Pieter Omtzigt, arrestatiebevelen van de leider van Israël en Hamas en vraagtekens bij de Frieske Mierskip. Zaken dat het Nijsforum hem dadelijk opboegt mee. Onder Nijsforumtafel 3 fractievoorzitters uit respectievelijk Ljouwert, Zuidwest-Friesland en Eerstellingwerf. Dit is Bureau de Vries. Goedemiddag. Omroep Friesland. Bureau de Vries. Met een oud-gediende aan tafel, dat is Jan-Willem Tuninga. Een man die je vaak even aan tafel zit. Hij is fractievoorzitter van de FNP in Ljouwert. We zeggen in Ljouwert ik nog wel eens anti-Fries. Is Ljouwert Friesker als dat we denken, of valt het nogal? Ja, dat maakt goede berekening. Ja, dat is dus al hier een linie dat opvallen. Maar ja, dat krijg je automatisch vanzelf. Want dan werkt dit college heel mooi. Als je op het warm net met bouwen willen. Maar dan meestal toch ergens weer niet. En die gaan naar de stad. Ja, maar ik zorg dat bij Cambuur hing je dan spandoeken anti-Fries. Ja, maar dat zit er wat in. Maar wij zijn natuurlijk hartstikke Cambuur. En dat is ik wel te zien hoe wij mooi werken hebben. Mooi naar je stadion. Hè? Dus ja. Ja, Blinde, dat ken net hoor in Ljouwert. Ik aan tafel 2 debutanten, Jook. In elk geval Lisa Edema, fractievoorzitter van GroenLinks in Eerstellingwerf. Mooi zo direct bij bist. Frieske taal past net heel bot bij die. Opgegroeid in Eerstellingwerf, studeert in Greens. En nou zeg ik bij die e-mailadres zelfs Schiermonnikoog. Ik kon net zo Fries. Maar wat is die baan met Schiermonnikoog? In het dagelijks leven ben ik ambtenaar bij de gemeente Schiermonnikoog. Oké. Daarnaast dus ook fractievoorzitter van GroenLinks in Stellingwerf. Ja, en daar hebben we het Stellingwerf praat. Dat meest aan tafel ik dwaan. Maar Hollands vind ik prima, hè? Ja, en de Stellingwerf kan ik helaas ook nog niet zo goed. Maar, nee, nou, ja. Maar we redden u wel met het Hollands. Ik aan tafel Pieter Grijdaris, fractievoorzitter van Nieuw Sociaal in de Rie van Zuidwest-Friesland. En Nieuw Sociaal, wie van de morgen al in, die zei van het wordt je contract dat ontbreekt nog. Ik maak even zo'n titelbalkje meidje van dat die man in beeld komt. Maar dat klopt, hè? Dat zit er bij hem net bij. Klopt helemaal. En dat is wel de bedoeling op termijn. Maar dat betekent vanuit de landelijke partij. Maar we toestemming hebben dat we dat van elkaar krijgen. En juist daar hebben we congreshand. En daar is wel onmiljoen dat de gemeenten mooi doen. Net alle gemeenten. En dan hopen wij eronder te sluiten. Dus het zit erin dat wij zo sluiten bij een nieuw sociaal contract. Ja, want dat ik op je website zag al je dwarsverbanden, ik met Pieter Omtzigt en het gedachtegoed dat erachter zit. En eigenlijk wie Jim er nog eerder als de landelijke partij er weer, toch? Klopt. Wij zijn in november 2021 hectare met mijn vrouw de partij opzetten. En 22 verkiezingen maken. Maar het was zitten in de Rierkom van Zuidwest. En dan willen we er graag uitbouwen. Nou, de komende verkiezingen in 2020. Ja, en toen dacht Pieter Omtzigt van, goh, wat is dat een leuk idee. Daar ken ik wel een landelijke partij van, meidje. Dat is zo mooi, dat is 80 hier, maar daar ben ik aan bij geweest. Maar we zeggen wel dat Friesland wel de basis is van een nieuw sociaal contract. De snitser maar en aan het jelle zoeboer. Maar twaan heeft de boel in gang zetten. Dat is juist nog goed benieuwd. Dus het is wel mooi omdat dat Friesland wel de basis is. Ja, ik ken hem in de speech. Ik zeg van Nederlands, de taal is wat ons bindt. Maar ook het Fries aan Jelle. Dus hij corrigeerde hem zelf op het moment dat hij dat zei. Dat is mooi. We beginnen altijd voordat we bij dat soort items er wat jipper op ingaan met een rondje eigenijs. Jan-Willem, wat wie jij opvallend van de weekend? Ja, nou dat zie je hem net verbazen. Maar dat is ongetwijfeld weer het proces wat begint is onder. Maar de rol AZC onder Troelstrawai. Ja, dat is een gebed zonder. Ja, nou, er komt steeds meer boppenwetter. En het wordt uzaren duidelijk. Hè? Op uitnodiging van FNP hebben wij Arun Wazi, Defensie en het ministerie en het COA jaren en de bewoners vanzelf. Ik kon nou erin spreken. En daar kwam dus wel degelijk in de vaart dat Defensie eigenlijk helemaal net zou zitten springen in beide procedures net die tegen binnen om daar meestal wengen te litten. Ja, we hadden al een paar keer een hoor aan tafel, dus we hebben nog net het jip op in. Nee. Maar wat is nou het meest verhaallezende scenario? Wat gebeurt er? Nou, waar ik mij al steurt heb in uitspraken geweest hier in de Frieske Wieken Arun Vreed van wethouder Haan. Dat hij dus beneemt van ja, maar dit is de locatie en dit is de meest de goede kwalitatief opvang zat hij daar. Ja, dat een goede citaat, ja. Ja, en in u zeggen totaal net. En hij beneemt er dan echt nog van, wij hebben deze locatie met z'n allen uitgezocht. Nou,
De mensen gaan mij al bellen van de Troelstrooi. Die zou Tuningen bij jou erbij wezen. Nou, ik zei, wij als drieën net. En Jim dan wel. Nee, wij echt net. Dus, nee, maar het college wel misschien. Nou, dat zal dan alleen het college West hebben. Hè? Maar goed, wij hadden de locatie nooit beschikking. En vanuit 2002 ben we hier met wanden. Dus nee, hier is wel wat van te vinden. En helemaal nooit het ministerie zei van, nou, wat u betreft misschien leven net. En de gemeente die is de baas en Joop bent van de oppositie. Dus je zult ze nog wel even vernemen laten. Nou ja, Isafir, wij gaan natuurlijk wel elke vlechteling met een heel goed plak houden. Dus daar zijn we heel helder in. Alleen is dit de meest humane locatie? Ja. Absoluut net. Nou, de gemeentebestuur zei het ontnota altijd college van dat is wel zo. Jim zit er van net wordt vervolgd. Zeker, komende waanzin. Lisa, wat wie jij opvallen? Wat ik echt eigenlijk heel mooi vond, is de manier hoe de staatssecretaris Ingrid Koenraadi deze week sprak. In de Tweede Kamer, ja. Ja, klopt. Over het seksueel misbruik wat zij zelf natuurlijk heeft meegemaakt. En dat vond ik wel een momentje om even bij stil te staan. Ja, een heel persoonlijk verhaal. Dat verwacht je van een staatssecretaris. Die zult wel heel zakelijk houden. En ja, het kwam ik ook griezelig oer. Elke keer weer stil, elke keer praten er ik oer. Ja. Ja, ik vind het hartstikke mooi. En zeker, kijk, je hebt natuurlijk de hele MeToo-beweging wel gehad. Waarbij steeds meer mensen zichzelf uitspreken. Maar dat een politici dat zo doet en zo in de Tweede Kamer, dat is denk ik toch vrij nieuw. En daardoor ook wel heel mooi. Want je voelt je daardoor denk ik als vrouw en misschien als iemand die het heeft meegemaakt wel echt gesteund. Nou, dat kan ik me goed intinken. En de geloofwaardigheid van zo'n bewindspersoon neemt hij mij eigenlijk alleen nog maar ta. Ja, zeker. Ja. Wat wie jou boeten NSC verder nog opvallen van de week, hè? Nou, dat is dat er heel veel positieve dingen gebeuren in uw provincie, in Nederland. En dat we daar wat meer aandacht voor hebben. En ik mag in mijn werk bij Virda en bij Friesland Werkt, maar ik met mensen omgaan. En dan zie ik mensen die het echt toch andere mensen helpen worden een paard te vinden richting de toekomst. En daar moeten we meer aandacht voor hebben. En dat geldt voor onze eigen mensen, maar ik voor onze Nederlanders, dat we maalkoor de Karel Loeken maken. En die Karel Loeken, dat maken we net alleen het waan in bij Stuus zelf, maar ik in de samenleving. Want er zit zoveel energie. En dat heb ik voelen en zien in deze weken. Ik wat Joost zei, dan denk ik, ja, we zijn het op een goede waai. Er zijn zoveel goede dingen. Dus dat vind ik het positieve. Er geven misschien wel eens onvoorbij, maar er is gelukkig ik nog wel positiviteit. Absoluut. Ja. Nog even voor het goede kader. Je werk je dan bij Virda en in zo'n project. En wat, dan ben je een soort leermaster? Nee, ik ben jobcoach wezen. Ik maak jongeren die tussen wel eens kipdriet eruit zien. Ondersteunen bij hoe kunnen we hier weer uitkomen. Hoe kunnen we elkaar helpen om een plek te vinden richting de toekomst weer. Het kan zijn dat mijn verslaving te maken heeft, of mijn misbruik, of mijn andere zaken. Maar dan maar ik probeer te zien met de jongeren en zijn omgeving, hoe kunnen we dit oplossen. Ja. En die omgeving is zo belangrijk. Ik mag graag op huisbezoek, ik achter voordoor zien. En achter voordoor zul je meer dan uit jou via de mail, via brieven en dat soort dingen doen. En terug het contact, het persoonlijk contact, kunnen jou mensen in beweging zetten. En dan hoeft er net een hulpverlening eerst bij, dan kun ik maar een paken of een beppe of een oom of een tante doen. En mogelijk om zo'n jongeren heen te staan en dan kom je uit de sores bij en dan heb je vertrouwen in elkaar. En dat is volle makkelijker. Het is heel natuurlijk, want ouders, verzorgers, paak en beppers, die zijn betrokken bij hun been. Weet je ook waar komen, wat je referentiekader is, die belutsing die zeggen doet, daarop investeren. En dat merk ik alle dagen in mijn werk. Daar kunnen we zoveel meer in uit de heli. Dus dat is mijn positieve insteek. Nou, wat al een mooi filosofisch bladskip werden we mij vooruit kennen aan het begin van het programma. Dat houden we vast, maar we zullen misschien Shannon en ik wil eens een kritische noot krijgen, matten. Er ben wel dingen bad. Nou, en ik in het Aron hier. Ja, dat is wel politiek op zijn allerlelijkst. En dat trekt mij wel. En ja, dat doet wel wat mij. Het is fijn en goed om de collega's, medewerkers te zien naar een bewogen week voor onze partij. De vorige keer dat ik een burn-out had, is het direct helemaal beginnen, me niet helemaal goed bevallen. Ja, het is duidelijk. Loerden uit Den Haag van Pieter Omtzigt en ik van u Angelle. Zeg maar, wat is er een soortje? Hè? En ik, jouw partij, NSC, veroorzaakt dat misschien wel, maar dochter in elk geval om mij. Hoe show je van uit Zuidwest-Friesland en Gredanus? Ja, het is een goed woord, een soortje. Maar
verhoring en een verhoring in gang zetten, dat geldt verhoring. En als je dat net doggen van onderop en mijlkoor, en je meende dat je dat wankenen van jood op morgen door het oors, dat slaagt het net. Daar moet je tijd voor nemen. En die tijd die wordt elkaar net gunt binnen deze coalitie net. Omdat iedereen die springt of we maten op asielzoekers, de andere springt of we maten op bestaanszekerheid, de andere springt op de landbouw. En de VVD fietst even tussen terug. We moeten nou eens even rustig zien en maalkoor van onderop ik weer, want broek de gemeenten, broek de lokale politiek erbij, om waar wil Nederland heen. En dan wordt het te groot maken, maalkoor in Den Haag, en de media zit er bovenop, omdat de politiek zelf woorden broekt, uitspraken docht die het helemaal net terug te binnen. Maar die zetten wel de toon. En dat is de basis dat het een ellende is. En we vergrutsen het alleen nog maar toch via Facebook al je dus niet te aan en maar te schelden en te rachen. Maar we moeten het mogelijk doen. Als we dat nog in de gaten krijgen, en ik geloof dat we juist in het congres hebben dat echt wel een keer onjong van jongens, we moeten de lapen geersmieten en we moeten beginnersfouten. Want we hebben een heel soort kandidaten, Kamerleden, die het onervaren binnen. En die Kamerleden, die menen ik, en dat meen ik als rielslid, dat ik zal in de rier komen en ik zal dit verhoren of dat verhoren. Maar dat gaat net zo goed op morgen. Er binnen structuren, binnen lijnen, binnen een organisatie, die moet je eerst erop breken om het te verhoren. En daar heb ik de ambtenaren van nodig. Maar als die samenleving er net bij belutsen wordt, dan missen wij het contact. En die samenleving die houdt dan de route vol. En via die route kunnen wij komen tot verhoring. En je gaat een goede moed, verneem ik wel. Delen jou die goede moed, Tuninga? Ja, nou, er zit wel wat in wat Pieter zei. Maar ik vind wel, ik had juist raak het echt goed volgen. Ik kijk op de partijstem loop en ik hier direct vertrouwen in. Maar dat is wel zo, je moet het mooi goed doen in de coalitie. En als dan een Omtzigt een heel schoft aanwittelid en noodropt en die gaat nou eerst stellen van ik meen in april, wil er bepaalde zaken op rit hebben. Dan denk ik van ja, maar die heel lang op rit wijzen kind. Maar Jim hebben we echt wakker het zien wrakselen in die coalitie. En altijd natuurlijk, en beginnersfouten minder. Het is een naaie partij. Dus ik begreep heel goed dat alles goed op in je line komen moet. Ik praat ook wel eens helemaal aan het jellen. Maar het is echt zo dat je afspraken goed maken hebben in de coalitie, maar je de real was echt net zin hanging in. Dus het gaat natuurlijk om een prot huddewoorden die te vallen van de kant van de PVV. En dat is echt, we daar bestuur je net mooi. Helemaal huddewoorden. Dus dat moet wel inhoudelijk blijven, daar ben ik het mee eens. Maar je moet ook al de nozen de goede kant uit hebben. En in mijn eigen krijgt daarin nou de hele linkerflank, vooral Frans Timmermans, maar ook Rob Jetten, ik hem vermoeden, ik ben bij WNL, daar macht achter. Die binnen dat misbroeken. De polarisatie waar zij altijd zien west hebben, de linkerflank, broeken zijn nou het hutst zelf, vind ik. Juist de jerk het ek weg van Frans Timmermans. Ja, en daar moet je als coalitie goed in je blokje vormen. Nou, Lisa, kom er maar in. Zoek ze. Ik snap wel wat je zegt. Ik denk dat dat deels waar is. Maar ik denk dat je ook mag aangeven, en dat heeft Van de Partij zelf natuurlijk ook gedaan, van nou, tot zover zou je mogen gaan. En je mag dan best duidelijk zijn om te zeggen van dit vinden wij niet acceptabel. En het past dan natuurlijk een oppositiepartij dat ze daar iets meer over zeggen dan dat de coalitiepartij dat zegt. Maar wat de inwoners inderdaad zien is natuurlijk twee partijen die weer tegen elkaar ingaan. Ja, en die denken, nou ja, als jullie al ruzie maken, hoe moeten wij het dan zelf voor elkaar krijgen? Dus ik denk niet dat het helpt. Maar hoe het anders kan, zie ik ook nog niet zo snel. Nee, maar, want ik jij jou dan op beginnen fouten en we moeten leren. De media zit er boppen op, Gredanus. Maar basisprobleem is toch gewoon dat je hem tochten. Wij kunnen wel regeren met Geert Wilders. En het antwoord is nevens mij, dat ken het. Dat is jouw conclusie. Je moet er misschien nog even goed waren om erachter te komen. Want hij stiert net aan het stuur, maar hij bepaalt het wel. Zeker, maar wij hebben verkiezingen gehad. En de verkiezingsuitslag wie je zat geweest is. En uw samenleving vreegt om verhoringen. En dat is net de vakkar via de PVV of via dat of dat, die route. Maar het feit eerder wel. Ja, maar je wil van alles. En waarop baseer je dan dat wel slagjes zal in geerwerking met de BBB en de PVV? Nou, die het hele oorzoek denken. We rennen nou hier
mooi al in het kabinet. En jij hier nog maar. En er is zoveel gebeurd. Er is zoveel op gang geholpen wat ondermijnd wordt door de asieldiscussie. Maar dat ben wel zaken wel op elkaar zetten. Het belastingplan, de BTW, boeken en dergelijke kranten in de halen. We zijn andere zaken. Ja, maar net omdat het kabinet het wil, hè? Nou, het kabinet, het kan wel, omdat we hebben een duaal kabinet. We hebben een buitenparlementair kabinet. Dus de oppositie en de coalitie, die kunnen ik mogelijk coalitie oppakken om dingen te veroordelen. Daar moet de oppositie en de coalitie om wennen. En dan moet ik de oppositie heel erg om wennen. Ze kunnen contact zieken met andere partijen binnen de coalitie, kunnen wij meerderheid krijgen voor die zaken. En dan is er nog het kabinet om daarover te oordelen. En in de Eerste Kamer hebben ik een vorm van dualisme. De NRC zit er net in, omdat we toen er net mooi in. Dus de meerderheid moet zacht worden in het Tweede Kamer. En de Tweede Kamer moet net te volle. En de oppositie die is te volle bezig met zichzelf. Hoe kunnen wij profiteren? Dat stel je voor de NRC staat uit na verkiezingen, jongen, dan kunnen wij weer verder. Nee, zie je de geerwerking nog op? Nou, maar als je het woord geerwerking broeken. En daar prijs ik jou in. Want zo moeten we ik verder. Maar als er iemand is die de geerwerking zelfs in de coalitie tjen houdt, dan is dat Geert Wilders. Want die loekt hem nergens wat van aan. En die gaat gewoon echt zijn eigen kabinetsbeleid in. Nou, en dat is een feit. Dan kan je toch als oppositie, hoef je eigenlijk niks meer te doen. Nou, dat is een feit, maar dan is het wel zo dat de oppositie, maar de andere coalitiepartijen, proberen om Geert Wilders, die kennen alleen niks. Die is afhankelijk van zijn kabinet en van zijn coalitie om eventueel zaken van elkaar te krijgen. Dus als hij blijven wil, dan moet hij zelf wetten bij de wien van op termijn. Ja, maar dus laten we nou even zwemmen. En laten we nou op je eigen kracht, het nieuw sociaal in eigen kracht, maar het programma wat we hebben, de uitgangspunten wat wij verstenen, als we die verenigd houden, die goed naar voren brengen, dan wordt de PVV wel in een schaduw zetten. Ja, maar ik denk dat het rijen zitten, hè? Stem op het heden op. Ik denk dat nou heel toch een paar dingen trommelklokken gedaan is. Want in het begin kreeg ik op een vraag van Koster reagerio van ja, maar waarom zet je me nog in? Dit is de uitslag, zo hoe het Nederlandse volk het en zij het stemt. En als je dan die geerwerking omgaan, en dan neem je nog een paar rondezaken wat Wolfram ook komt mis, maar de BTW en dit en dat. Maar dat is natuurlijk net waar die massa op stemt had. Dat Nederlandse volk had stemt en die had shinlitten, wij zijn net eens met immigratie. Maar hoe het nou al je gaat en wat er inkomt, hoe het Nederland maar omgaat. Dus dan zal de NRC naar Lustrie maken. En ik naar de plan van de PVV ze deel uit van hoe kunnen we tot een oplossing komen. En dat is wel de haartaak waar ik het Nederlands volk op stemd had. Dus daar zal nog heel serieus naar zoeken worden. En daarom ben ik eigenlijk nog een keer over die datum van 1 april wat nou neemt wordt, terwijl Pieter Omtzigt, ja leuk en aardig. Maar gewoon om tafel en beziek je nou eerst die haatzaak, waar het Nederlandse volk op stemt had, waarom wie het Nederlandse volk ontevreden, waarom had die ruchte flankse woon. Gewoon daar nou echt maar in en gewoon serieus op tafel om daar een oplossing voor te vinden. En ik denk dat dat zo komt, dat dan de sfeer binnen die hele coalitie echt volle beter werden zal. Ik denk zo dat ik, Lisa, best al heel lang, hoe jong als ik best, al actief in de politiek. Hè. Ik in het jongerenclub Dwars van GroenLinks. Ja. Daar had die hele discussie, benamen om de asielmigratie en zo heen. Hoe zie je daarin als deze verhaal van de man Sayest? Ja, nou wat ik laatst heel mooi vond in de krant was een stuk van de Friese burgemeesters. Wat eigenlijk veel meer de praktische kant is van asielvraagstuk natuurlijk. Maar ik vind het eigenlijk echt te prijzen hoe er nu ingezet wordt op alle locaties. En daar zijn we best wel, misschien gaat het niet overal goed, maar we zijn daar best wel mee bezig. En ik heb het idee dat zo'n heel nieuw plan dan weer alles in de war gaat schoppen. Dus ja, ik kijk er uit naar de plannen, maar ik zie het nog niet zo snel allemaal dan rechtgetrokken worden. Ik denk dat inderdaad jou die glied, dat de inzet dat het nou is op de gemeentes, dat is best wel goed. Maar dat had ik te krijgen, maar de statushouders. Het aantal statushouders met momenteel met een plak krijgen. Dus alles wat er omheen nog weer gebeurt, ja, daar is nog geen plan voor. En dat plan, daar ben ze nog heel druk mooi ondergang. Als je de route de Nata. En die route de Nata, die het NRC onjong met via de grondwet. En die grondwet is leidend in Nederland. Nou, en daar toch rent de discussie in het kabinet dat het moest.
Want een PVV wil een grondwet op, zaken regelen. Wij hebben u steeds inzetten, die grondwet is bepalend, de Tweede Kamer, Eerste Kamer, die route maar bevallen. Ja, maar het wordt nou een spoedwet en daar wordt het aan werken. Mij als idee om in elk geval die instroom oegriezelijk te beperken. Ja, en dat willen we al jaar. En de manier waarop. Nou, elke keer dat zo desastreus wordt, dat is natuurlijk ook de vraag. Het gaat net alleen nog om asielmigranten, wat op zelfs maar een vrij lichte groep is, maar het gaat ook om studenten, internationale studenten. En ik om arbeidsmigranten. Nou, ik hier al een heel soort mensen uit bedrijven die zitten van, nou, als wij die arbeidsmigranten net meer inzetten kennen, dan mij wees Grutte zwaar genoeg het terugbestaan van uw bedrijf. Ja, en dat is ook een discussie die terecht is, maar daar zullen we die arbeidsmigranten ook op een goede manier behandelen maken. En ben huisvesting aanmaken en dat soort zaken. En daar binnen zoveel misstanden en daar rennen wij speek op. Ja. En daar moeten wij echt mogelijk aan doen. En dat is het NRC-verhaal. Prima, als die mensen hier binnen, of we dat niet onder dezelfde voorwaarden aan het werk hebben, zodat wij ze eigen mensen behandelen. En dat is de basis van het beperken van die migranten. Dus eigenlijk is het speerpunt net er met minder arbeidsmigranten komen, maar het speerpunt is, wij moeten arbeidsmigranten beter huisvesten. Absoluut. Ja, maar dat deed er net. Die huisvesting in de net van eigen mensen. Er is geen ruimte en er is ook geen ruimte voor de statushouders. Daar hebben we al een wijze dus in de Rier van Ljout een discussie gewoon. Die vind ik kwart door de bocht. Ja, maar die vraag heb ik gesteld aan de mensen van het COA en ook aan de mensen van Defensie. En die zeggen ook inderdaad wat er nou landelijk gesteld wordt, dat er dus een wachtlijst is. De statushouder had geen ervaring meer, dat is dragen. Maar de wachtlijst is momenteel tussen de 6 en 8 hier. En dat is vrij reëel. Kwart door de bocht. Ja, absoluut. Vrij reëel. Want omdat wij steeds hingen bleven, in dat we al die dingen hebben. Wij het Nieuw Sociaal hebben ik onjoen. De regio broekt die volle beter. De gemeente broekt die volle beter. Zuidwest-Friesland is een gemeente met 89 kernen. Maar we centraliseren ze in Snits, Heeg en Galmerdam. Maar dat jou in de minskip zorgen dat jou mensen opvangen kunnen, ik in het dorpen eromheen, dan integreert het volle beter, de taal gaat volle beter en de mensen hebben meer baat bij de cultuur. Maar we hebben het zijnruchten, het COA is zo bepalend, we maken het zus, door het zo en zo. En die betalen dat ik. En dan moeten we ouw. We moeten zien naar de samenleving, want die kan zoveel dragen. Er zit zoveel energie. Ja, maar die lietschalige opvang is wel duurder. Dus pleit je jou dan voor meer yield? Nou, nee, dat doet net, want we zien wat er ook verdonderen wordt. Vanmorgen in het naai zie ik dat er een achtervang in Beieren, dat die zo'n €1.000 kost, want er geen mensen binnen per nacht. En 18.000 kost dat er wel mensen binnen per nacht. Nou, zie wat veel dat erheen gaat. Dan zie je de rugzaak van de gemeente, het zien het COA. Dat gemeente Westerwolde, dat er zoveel €1.000 elke week betalen we maar door het COA aan een gemeente. Wat doen we dan met geld wat we maar zo al ophemelen? Dat verschieten we echt. Dus zorg er even over na en zorg naar de samenleving. Want wat ik draagvlak ja, heb. Maar daar jou ik je wel gelijk aan in Gredanus. En ik zei zeker, het zie ik 100.000. Dus die oplossing die zullen we echt wel, maar we blijven heen gaan op een wentenbouw. Dus eigen inwoners, de ouderen en de jongeren, hebben geen woningen meer op het dorpen. Hoe zou het dan wijzen dat je daar wel voor arbeidsmigranten woningen krijgen kunnen? De omjouwingswet die invoerd worden, die gaat zo stroperig. Daar kunnen mensen zo botsen ingaan. Dat wordt het jaren. Ja, maar daar hebben we het juist rechterhand op het congres. Mevrouw Weltzijn. En die zei, daar heb ik gewoon van. Er zijn initiatieven in het dorp van het Tjerken. De Tjerken hebben groen. En die willen er wel bouwen. Maar de gemeenten en de provincie die houden dat zien. Ja, daar ben we er. En dat is het probleem. Ja. Er is zoveel initiatief in die samenleving. Ja. En die willen graag bouwen. Die willen graag voor de eigen mensen bouwen, maar ik wil voor de statushouders. Klopt. Maar we horen dat maar zo aan het zien. Uw regeljouwing blokkeert uzelf. En daar hebben we zo aan het zien. Daar ben ik het volslagen mee eens. Nou, dat is ook Lisa. Dobie bij die jongere generatie die ik op ziek is, nee, een wenning. Hoe zit dat in Eerstellingwerf? Daar studeert in Greens en de werkers op Schiermonnikoog. Dat ben nevens mij al je plakken werd het ingewikkeld is om een hoes te krijgen. Klopt. In de Stellingwerf wordt wel heel veel gebouwd. Er zijn heel veel bouwplannen. Dus ik heb toch nog hoop dat ik daar ooit een keertje een woning kan kopen. Maar ja, wat je natuurlijk in Oostellingwerf ook ziet, is dat er gewoon best wel veel dorpen zijn met boerderijen, grote huizen. Dat is niet meer echt ingericht voor de hedendaagse huishoudens. Nee. En als er plan binnen om soks te verhoren, binnen dan ik al je lietse regeltjes krijg als niet eens neemt waar die dat blokkeren. Van ja, maar er zit in het bestemmingsplan dat helemaal net mee of zo? Ja, natuurlijk, dat is overal zo. Ja.
Maar goed, die bestemmingsplan hebben wij ook niet voor niks vastgesteld. Iedereen wil wat op een beperkte ruimte. Dus ja, je moet ergens ook keuze in maken. En ik snap inderdaad, op sommige dingen moeten soms wat sneller rechtgetrokken worden. Maar ja, er zijn altijd heel veel... er is heel veel vraag naar ruimte en zoveel ruimte is er ook nog niet. Ja. En is het eerlijk om deze discussie over huisvesting en zo direct te keppelen onder de instroom van asielzoekers? Nou, dat vind ik niet. Nee. En dat gaan we straks natuurlijk ook nog bespreken. Maar als je ook kijkt naar het rapport van het Sociaal Planbureau, dan is er ook wel te zien dat het ook zeker dat er steeds meer eenpersoonshuishoudens komen. En dat ook wel veroorzaking is van zoveel extra woningvraag. Ja, maar wij hebben signaal. Ik neem aan plakjes Oud-Laaien. Die dus een eigen initiatief had, die ik participeert. En die een eigen initiatief had die dat deelt bij de regietafel van omjouwingswet van de gemeente Ljouwert. Dat wordt keerd. En dan zeggen ze van ja, maar dan hebben wij geen ruimte, omjouwingswet net. En nee, wij willen bouwen in de stad. Wij willen massa. En die lietse initiatieven, die worden daar maar de nek om eruit. Terwijl, ik denk, jou het heel gedaan is neemt het krijgt. Daar is het nou waar het op struikelt. En zo ben er op een heel groot warpen die initiatieven wel, die stou ik beneemst. Maar er zijn plaatsen waar je misschien wel jouw wenningen niet maatje kennen. Ja. Maar om jou zo. En de gemeente mag het willen. Stel toch de vraag nog even een keer, want we begonnen met die asieldiscussie en die instroom van asielzoekers. Hoe eerlijk is het om dat altijd te keppelen om het tekort om wenningen? Die is net eerlijk. Want we hebben lang net te kwart voor deze mensen, maar die is algemeen een keer wel net in je huisvesten. Nee. Dus de discussie moet voert worden. Maar oer en mooi is algemeen. Juist. En de dorpen willen het wel. En Stijn het niet wel. Zullen Staveren bijvoorbeeld. Staveren in Zuidwest is het initiatief om wen te bouwen. Die willen graag de dorpshuis, de Kaap is Oudskreun is op online. De squallen is online. En de voetbalvereniging heeft ik plannen. Dan zullen we mogelijk zeggen, we kunnen woningbouw creëren met z'n allen voor statushouders, eigen inwoners, starters en uw ouderen. En nou het college, dat is mooi van het college in Zuidwest, dat mag ik eerlijk aan, die pakt dit op. En die zei van oké, de coalitie en oppositiepartijen zeggen dat je er werk van maken willen moet. Hebben maar de begrotingsregio vastgesteld. En de college pakt dit nou op. En nou binnen initiatieven om dat faciliteren, werk het maar uit. En dan komen wij straks, maar de vergunningen zorgen wij ervoor. Nou, en daar maar we dan los je meerdere problemen eigenlijk in één project. Los je op. Nou, je hebt geluk met het college. Ja. Nou, even weer waarom naar Pieter Omtzigt. Hij had hem juist op zijn congres West-Zinliden, had er een speech houden. De stabiliteit van het kabinet is wat een probleem. Hoe kost de stabiliteit van Pieter Omtzigt in? Nou, dat is een hele moeilijke vraag. Ja, daar kan ik eigenlijk niet echt iets over zeggen. Ja. Hoe schat de Jody in? Ja, dat is heel dreig. Wij zijn geen dokter. En ik denk dat de man de allerbeste bedoelingen had. Maar als je inderdaad een last hebben van een burn-out of zo'n situatie. Ja, dat is gewoon slim. En dat is slim van de man zelf en zijn omjouwing. Maar ook slim voor zijn partij. En voor de mensen waar hij mijn werkje maakt. Dus ik denk nog eens, wij zijn geen dokter. Maar ik hoop je alle dat die man er nou bij blijft. De partij kan wel wat regie broeken. Ja, maar de partij is net alleen in je man. De partij is net alleen Omtzigt. Dat beginnen we wel wakker. Maar er zijn zoveel mensen die erbij belutsen binnen. Om hen werken en leven. Die de partij in stokken houden. En natuurlijk, de regie wie deze laatste man is net zichtbaar geweest. Er is zaken mee misgegaan. En dat maar we zelf ook verwieten als partij. Maar we moeten net alles ophingen aan één persoon. Want dan ben je een stuk kwetsbaar. We hebben ik een Eddie van Heim. We hebben ik een aantal soepboer. Die op zijn manier heel goed sturen kan binnen de fractie. En binnen de coalitie. Om soms eventjes pas het plaats te maken. Dus zie ik naar de kwaliteit die er wel is. Maar dan moet dat echt zichtbaar worden. Dan moet dat echt zichtbaar worden. Nou, dat is het probleem wat wij op dit moment wel hebben. Uw ideeën zijn prima. Wat we willen is geweldig, maar hoe vertalen we dit nou naar de boetekant? Juist. En dat heb ik te maken met het opleidingsniveau van uw Kamerleden, zeg ik altijd. Ze zijn opgegroeid in een bubbel van veiligheid en mijn verhaal is altijd positief. En als ze een keer een sneer krijgen of mooi terug Wilders aan de kant zetten worden, dan schrikken ze hun raad. Want dat ben je strijdvechters. En dan zijn het ja, de soepboer wel. Die stiert maar de poort in de klaai. En die mensen waar we volle meer hebben. Ik ben het NSC. En
toch dat mensen nou oud jekken binnen, die binnen jekje oud, omdat ze die cultuur net wend binnen, dit in de samenleving echt onwijzig is. Want die samenleving is zo hut, die is zo vreed. Maar wurden, dat zie je goed, Tuninga, die is ja wurden. En om dat weer om te draaien, dan zien we eerst door het moeras heen maken om er op 50 groen om te komen. Zetten we daar even een punt, want ik wil nog even naar een oorgrut conflict wat de wereld rekt. Het internationaal strafhof heeft vandaag arrestatiebevelen uitgevaardigd tegen onder meer de Israëlische premier Netanyahu. De lijn van het kabinet is helder. We zijn partij bij het Statuut van Rome. En op basis van het Statuut van Rome en de uitvoeringswet Internationaal Strafhof zijn we verplicht om samen te werken met het Internationaal Strafhof. En dat zullen wij dus ook doen. Ja, het conflict in het Midden-Oosten dat ik zie sporen in Nederland achterliet. Dat hebben we zien natuurlijk bij mij de rellen, mij antisemitisme, mij moslimhaat en alles wat er mij te krijgen had. Nou, een arrestatiebevel voor onder oren Netanyahu, lost dit de boel op? Wat denk je, Lisa? Nee, dat denk ik niet. Want daarvoor is het veel te complex en loopt het ook al veel te lang. Maar ja, het is wel een uitspraak en die is gebaseerd op wat we allemaal hebben afgesproken. Dus ik vind het wel terecht. Ja, en Veldkamp zei het, ik vond hem dadelijk van, dan mocht er in Nederland weten, dan rekken je wij hem in. Ja, en dat zei Hongarije niet. Dus ik ben benieuwd hoe dat dan straks gaat. Maar... Daar wordt dus verschillend toe, toch? Ben je dan blij dat Veldkamp voor dadelijk zei van, kom maar jongen, dan pakken we die op? Ja, ik vind het wat kort door de bocht. Dit is een conflict wat al eeuwen speelt. Het begint in de Bijbel al. Maar... ja, je hoeft het net vanaf het begin te analyseren. Amerika steunt het gerechtshof net. Rusland steunt het net. China steunt het net. Israël net. Israël zelf net. Wij oordelen weer over mensen. En over hun daden. Maar je moet ik zien, het referentiekader werd deze mensen in werken. Zoals in Israël, zoals die Palestiniër Rijf. Ze zitten altijd in een ellende. Ze hebben een referentiekader wat alleen maar oorlog is en geweld is. Kunnen wij dan en mooi wij dan zeggen van jongens, iemand oppakt worden omdat wij je ook bent van de rechtsstatelijkheid. Dus als er een club is die zegt van in elk geval naar het internationaal recht, dan ben je hem dat zoekt, denk ik. Dat zou ze wijzen kunnen. Maar rechtsstatelijkheid, dat is iets, de geest en de letter. En we moeten zien hoe de geest die er uit de fles gegaan is in het Midden-Oosten, die houdt alleen maar verliezers. En dit draagt net bij, dit bevel draagt net bij om een oplossing. Dit zet in op individuen die toevallig onder bewind binnen. En die worden nou op scherp zetten en die worden nou onrekenen en wat oppakt worden. Dat wordt er wel een moment van, begreep ik, Tuninga. Ja, ik vind dat we met je als Nederland al een beetje om denken. Hè? Zolang Amerika dit net helemaal... Amerika had het wel erkend, hè? Alleen die had net ratificeerd. Dus het houdt in dat zij het laatste stukje van het contract nou net tekenen hebben. Ja, maar wat Biden nou zijn het over het arrestatiebevel, dat het een miskenning is van een democratisch gekozen premier. Juist. Het is alleen maar een verhulling van de situatie. Juist, de Nederland al een beetje om te denken wat ze dan even op gaan daarin. Kijk wat maar dit is net een standpunt van Nederland al in. Dit is het internationale strafhof die dat bepaalt. Jawel, maar dan moet het echt goed stiepen worden als die er eigenlijk om mooi werkje maakt. En dat is Amerika als soort van, wij denken toch krijg een beetje oorzoer. Dan had het wat mijn idee waar je net volle krijgt. En als je het wend of keren zullen, stel dat Netanyahu hier op Schiphol aankomt en wij pakken hem op, dan helpt dat nog niet uit maar de situatie daar. Want dan is er wel Netanyahu die erop stapt. Dat vind ik wel heel fatalistisch. Dat er toch een internationaal strafhof in dit geval zei van hier is sprake van het overschrijden van grenzen die wij rechtsstedelijk net accepteren kennen. En dan vind ik... Maar je toch net zitten van al dit maar geen, want dat zal wel, maar dan zal ik Els die het erkent er een mooi werkje maken. En die ben er net. Ja. Maar hoe hypocriet is Amerika erkent het net. Maar wij als Nederland zitten van wij doen het net, want Hongarije die houdt hem direct net om. Nee, daar zie je heel goed afspraken om uit te maken. En wat is nou het moment, hè, en dat vond ik nou van de week dus aan, wat is nou het moment dat het nou naar boeten komt? Waar had dat maar te krijgen?
Dat is wat ik mij afvraag. Waarom is dat net 3 maanden alleen? Doet het er al finaal platgooid waar? Waarom is het toen net naar boeten te komen? Toen werd het al zichtbaar. En nu komt het naar boeten. Dus waar het dit maar te krijgen? Het het nog maar te krijgen. Daar zit een politieke agenda achter. Maar dat op dit moment misschien Biden niet zal dus onafhankelijke rechter is hier helemaal net onafhankelijk. Dit is gewoon een stuur politiek proces. Ja, ik vind dat altijd. Het is wat hypocriet van u allen. Zullen het nooit al je verleden als Nederland? Zullen het verleden van Amerika? Wat hebben wij net dingen om te bereiken wat we nou zitten? En wat we nou dan romserwijzen als de paus en u lieden litten dat die het dingen en dus die moeten we nou oppakken omdat we nou mooi zo het geruchtstof hebben. Ik heb er nog nooit een voorstander van geweest, omdat wij dan bepalen kunnen van mensen die proberen er wat van te maken in hun loon en op deze manier uitzingen worden en dat maar we voorkomen, want hier bereiken we niks meer. Dit lost niks op. Het is misschien wel een signaal dat de internationale rechtsmierskip zei, de wijze waarop het dat nou gebeurt, zowel aan de kant van Hamas als aan die van Israël, dat is net de wijze waarop je het oplossen kleurt binnen de lijntjes zat waar het mij waarom praat gaan. Ja, dit zijn oorlogsmisdaden. Ja, maar die lijntjes die worden steeds verlooien. Tijdens de wedstrijd. Het hof is geïnstalleerd, maar er komen conflicten en dan, dat past net in wat we al praten binnen, maar dan moeten we er wat van zeggen. Maar de realiteit is vol weer barstiger. Dat is in het landelijke, dat is in het Europese, maar dat is ook in het wereldtoneel. En nou zeggen ze, dit maar wat doen, dat lost niks op. En we voeden alleen nog maar de tegenstanders. Ja. En daar heb ik zo moeite mee. Van, jongens, we kunnen wel verfijnen. En het is ook triest dat mensen niks leren van de geschiedenis. Want het herhaalt hem steeds weer. Maar we moeten net direct oordelen. Maar dan is het toch echt mooi dat er een internationale rechtsorganisatie zei van wat hier gebeurt, dat is een kwestie van oorlogsmisdaden. Dat prima. En dat moet je zeggen. Maar als het dan Safi gaat, dat we oordelen en arresteren moeten, dan zeggen ze, nog even een stap te vier. Ja, dat is wat ik bedoel. Ja. Dat wordt te vier. Dat gaat mij te vier? Nou, nee. En ik vind het ook een beetje. Kijk, Israël is natuurlijk een lastige situatie. En daar hebben heel veel wereldspelers hebben daar een andere mening over. Maar je zou dan bijvoorbeeld bij een ander land, waar toevallig alle grote spelers wel overeen zijn gekomen dat zij vinden dat dat slecht is, dan zou je opeens gewoon er wel achteraan gaan. Dat vind ik ook oneerlijk. Je kan niet zeggen van wij kiezen van welke uitspraak wij wel gaan steunen en welke uitspraak niet. Want ze zijn allemaal gebaseerd op dezelfde regels, vind ik. Ja. En ik vind ook als je een uitspraak doet, want je doet dus de uitspraak, er zijn oorlogsmisdaden gedaan. Dat heeft ook helemaal geen zin om aan zo'n uitspraak te doen als er geen consequenties aan verbonden worden. Nou, en dan hier ik wil dat strafhof wat tactischer geweest weer en dit even deelbaarder hier en altijd daar wat rustiger wordt, dat ze daar zijn de conclusie komen tot de conclusie van Sa en Sa en Noma van Netanyahu en Rijf en consorten. Ja, ik kan het dan weer oplaaien. Ja, het is maar het is nooit te kwart de bocht om op deze manier mee om te gaan. Wij lassen het hier net. Wij lassen het hier net op, laten we maar gauw weer wat dichter bij huis gaan. Ik weet niet eens hoe mijn buurman heet, zou ik je vertellen. Nee, ik zie die man nooit, ik hoor hem niet, links niet, rechts niet. Nee. Is het jammer of, nou ja, dat is nog een keer zo. Dat is zo. Ieder doet zijn eigen ding, toch? Sietske Poepjes, die kunnen wel wat zeggen, maar waar heeft ze dat al meten? Laten we daar even nu beginnen. Nou, ik denk haar eigen gevoel, hoe ze dat ervaart. Ja, maar het gevoel van een individuele burgemeester, die moet dan iets zeggen over heel Friesland. Dat lijkt me toch net helemaal correct. Ja, dit is man wie zien we wat leuk. De uitspraken van Sietske Poepjes verleden week dienen. En dat ging over de Frieske mierskip. En dat vergelijken ze dan met het naboordschap. Wat zij in Oerisel tjinkamen. Ik zeg jou al nee, Skotje, maar ik wil even in Eerstelling Werf beginnen. Ja. Want dat leidt eigenlijk wat op dat grensgebied. Werd aan de ene kant dat naboordschap wat je in Drenthe wilt zeggen. En aan de andere kant de Frieske mierskip die daar misschien qua begrip wel wat op liekt. Hoe ervaarst u dat? Nou, ik denk eigenlijk dat
overal waar je een beetje kleine dorpen hebt en gewoon een hechte gemeenschap is. En dat maakt eigenlijk niet uit in welke provincie dat is. Dat je daar een woord aan kan geven. Dus of dat dan Noorbuskap of Mienskip is. Ja, ik denk dat beide klopt en dat het ook beide in Oost-Stellingwerf wel is. Ja. Maar bestaat dat nog? Want dat is eigenlijk misschien ook wel het vraagteken dat je best. Heb je daar voorbeelden van? Nou, een voorbeeld is, wij zijn in de gemeenteraad bezig met accommodatierbeleid. Ook om de toekomst te bepalen dus van welke accommodaties, welke dorpshuizen, welke sportverenigingen, waar blijven wij in investeren. En als je dan ziet hoeveel mensen daar betrokken bij zijn, hoeveel verenigingen, dat is gewoon hartstikke mooi. Dus dat bestaat zeker nog. Ja. Ja, maar ik heb eigenlijk uit die verenigingen wij vanaf wij naar je bestuursleden neder gaan, dan kunnen we ze eigenlijk net krijgen. Dat is natuurlijk waar. Ja. Maar als je dan kijkt, de mensen die het wel doen en hoeveel verschillende functies zij hebben, nou, dat vind ik heel knap. Ja. Maar dat pontje sop van de zieke boorman of boorvrouw, dat komt zeg maar bij het Noorbuskip lieke goed voor als in de Mienskip. Ja, dat denk ik wel. Ja. Maar goed, ik kom uit een heel klein dorp. Ik woon eigenlijk zo ongeveer in Langendijken. Dat heeft 300 inwoners. Dus ik ken alle buren en ben daar ook wel een beetje verwend mee misschien. Ja. De Frieske Mienskip, ja, het valt al wat al. Ik eens even in Oerieseltje. Ja, ik ben het hier absoluut niet mee eens. Hoe ziet ze poepen dat schetst. En ik had steek ik hem lezen. En wat jij niet douwens daar ik in zei. Dit is net de vergelijking. Ja, het zij zei van dat nabuskap dat iedereen hier net. Nou, ik ken genoeg plak maar wie het wel is. En met name de eilanden. Ja, als het op Schielge of op Ameland zit. Nou, ik denk dat Schiemel zeggen net oors is. Nee, dat er nog krijgt in je van die gemeentewet had een heel protofvaak komt juist. Maar ik kom ook eens en buurzen zegt nou hoe dat ik met de pandjes sappen en als er een ziek is wordt er ook om tacht. Ik kan me vaststellen dat het in sterren was, maar dat zal in Drenthe. Maar dan had je jou op een vreemdsmerk haast hem ik wil je die van beide kanten net laat zien worden is. De persoon ik waar het wie nevens mij ik nog. Maar de Grieteman. Ja, Folly. Wie dat nevens mij en ik dan een beetje familie van u. Daar ook mijn nicht van mijn vrouw. Maar goed. Friesland is een familie van maar dat je wel langer naar erop ik jij hem. En maar dat klopt. In de stad zal het inderdaad wel een beetje oorzaken. En dat het beeld is misschien wel wat romantiseerd. Dat wij nog altijd denken dat die Mienskip van 50 jaar lang dat die nog bestaat. Maar op hield hij het meer plakken net. Of in Zuidwest wel. Ja, ik vind dit wat een non-discussie. ik word eigenlijk net niet zo vol oorzezen. Want die Mienskip, de samenleving, die onderschatten we mooi zo'n volle. Er is zoveel energie. Ja. En mensen kunnen elkaar zaten vinden. En als je dat nou in Noorbuskip nemen of de Mienskip nemen, het maakt het mij niks uit. Moet je in wens maar om, want het gebeurt. De mensen zijn sociale wezens en we passen op elkaar. En dat er op komt, dan weten we elkaar te vinden. Dus alsjeblieft, deze discussie hoeft voor mij net. Nou, dan houden we er gauw op. Want we moeten het even houden over de gemeenten. Want er gebeurt van alles. Je hebt al je initiatieven. Je wollen gelukkig ik van alles. Je matte ik van alles. Omdat de oerhiet van u Den Haag hield niet meer. Zei het gemeenten dogge jem dat maar. En dan zit er ik nog een ravijnjaar on te komen. Is het nog wel leuk om in die gemeente die Mienskip ontwerp te werven, Lisa? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ja. Maar heb ik ook wel een beetje het geluk dat Oost-Stellingwerf zijn zaakjes redelijk op orde heeft. Dus wij hebben wat dat betreft ook vrij rustige begrotingsvergadering gehad. Maar er zijn zoveel opgaven en inderdaad, het is heel veel. Maar het maakt het ook heel leuk. Maar we herinneren je hem dadelijk benam het Shin als dat een ravijn, ja, dat is leuk. Nee, tak hem hier echt effectueerd wordt. Kijk, bij de gemeente Oost-Stellingwerf hebben we nog redelijk reserves. Dus wij kunnen daar nog wel een klein beetje uitputten. Maar zoals elke gemeente zitten we natuurlijk vooral met de kosten van jeugdzorg. Die eigenlijk niet zo goed in te schatten zijn elk jaar. Nou, dat is nou bij een soort gemeente al een heel groot probleem. Ik in jou het onder de oren. Ja, en dat is wel juist het goede van. Ik zou wel wat reserves, maar dat zijn wel reserves die je net overal structureel vriend zetten kennen. En met name de jeugdzorg, dat is voor u zeker een zaak waar wij zien oren in. Het 10% van uw begroting, die gaat zwart op aan jeugdzorg. En voor de komende jaren zal er echt wel van u Den Haag naar schoen maar wat doen we nog, wat gaan we doen en waar doen wij de zinten bij van u Den Haag? Want daar struikelt het altijd op. En ja, dan wordt dat wel een denkje. De partij zit mij ontstuur, intrigeer. Ken dat ravijnjaar, ken dat nog opkeerd worden?
Nee, ik denk dat we net verwachten kunnen dat het nog omdraaid wordt. En we zijn er al lang op voorbereid eigenlijk. Dit wordt wel enkele jaren. Maar we hebben altijd gedacht als gemeente van dat valt voor het mooi, het wordt hersteld. En dat is het probleem waar we nou van komen te staan. We dachten af, hoe komt het dus? Maar we wisten het al. En ik zie het net direct als een ravijn hier, ik zie het als een uitdaging. Want nou hebben wij als gemeente de kans om te zeggen in Den Haag, oké, wij hebben minder geld, maar dan willen wij graag zelf verantwoordelijk worden voor beleid. Dat we net afhankelijk zijn in de jeugdzorg bijvoorbeeld. Dat we het beleid zelf vormgeven. Maar de hulpverleners en de mensen die het verwijzen. Want die twee, die kunnen op een hele efficiënte manier plan maken om het uit te voeren. Net de beleidsmaker meer in Den Haag die bepalen gaat, maar echt op vlieger, mensen die er niet meer werken. De uitdaging is ik ongemeenten om nou te zien van hoe kunnen we efficiënter werken met uw vrijwilligers, met wentebouw. Hebben we zoveel ambtenaren, zoveel rails nodig om uit te vieren wat we uitvieren willen. Nu krijgen we de gelegenheid om te zien, daar maar we oors om gaan. Dat kan minder. En dan kunnen we efficiënter en dat toch mogelijk de uitdaging omgaan om minder geld meer te doen. En wij zeggen het heel lang onkomen, dus Zuidwest-Friesland is er wel klaar voor. Die donder dadelijk net in het ravijn. Zuidwest-Friesland is er ik klaar voor. En dat zat ik niet zo zei, het gaat net van jou op morgen. We zullen die verordeningen, die moeten langzaam onder op gang komen. Maar meer geld steeds, dat het alleen maar opleveren dat we alleen nog maar plaatjes plakt hebben. We hebben niks oplost. Ja, maar dan moet het al ooit gedaan. Dan moet het wel zo wezen dat er eerst praat wordt en dan minder wordt in geld. Nou is de situatie om. Er wordt nog een signaal jong van u Den Haag. Ben je net mooi jongens? Ik wel, want de Vereniging van Nederlandse Gemeenten die is er net klaar voor. En die kunnen dus net informeren van hoe we het al doen moeten. Omdat wij als gemeenten, en daar ben wij zelf onderdeel van, ik nooit mooi praten willen hebben om minder geld zaken te veroordelen. We hebben altijd van uitgegaan dat meer geld de oplossing bieden zal. Maar die oplossing zullen we wel. We rennen vast. De systemen rennen vast. De afspraken die het maken binnen worden net altijd uitgevoerd. En we hebben al na je plan wat we al oplost hebben. Dus we rennen vast in ons eigen systeem. Ja, maar daar is Van Heger gewoon net op stuurt. Maar nou gaat deze regering net goed op stuurt de meesten. Nee, ik ben wel een eens. Ja? En dan kom ik weer even bij het stukje jeugdzwaarder uit. Sint-Wurg, als een band een beetje druk is, dan staan er al 4 psychologen omheen. Want dan gaan ze ADHD, of dan gaan ze dit, dan gaan ze dat. Dan willen ze voltruim medicijn en ze krijgen 3 begeleiders. Dat kost een hele hoop geld. Maar daar is van Boppen, echt door het vliegend kabinet net goed op stuurt. Dus de gemeentes doen echt precies zaten rieltjes van u Den Haag lijnen. Nou zit er een nieuwe regering en die zei, nou ja, maar nou wordt het geld minder, dan hebben we gewoon minder geld aan. Dan zal er echt een sturing komen maken, want we kunnen net in één keer al die banden die nou op deze wijze geholpen worden, kunnen we versoepelen en zeggen van morgen krijgen we geen stiepen meer. Ja, en dat klopt helemaal. En dat zeg ik kan net van jou op morgen verordening. Juist. Maar we kunnen ook de zaken in gang zetten om verordeningen in gang te krijgen. Dat zal matten. En dat zullen we morgen doen matten. Dat is net alleen wij als politiek, maar ook als ambtelijk apparaat. Ja. Want uw inwoners, als je ouder bent van een BN wat zorg nodig heeft, nou, dat valt net mooi. Nee, absoluut. Want dat hele gezin wordt erbij belutsen. En niet het werk. Ik weet precies hoe het gaat. En daar maar wij oors mee omgaan. En dat ken ik oors. Maar omdat wij zo vast zitten in wat we al die dingen hebben, verhoren we niks. Dat bedoel ik. Die hoop houden wij in elk geval even vast. Nog even heel wat oors. Horst ik van banaan. Ja. Hast u nog wat duct tape? Want dan zoeken ze je op een wand plakken. Dat smiet nogal wat op. 6 miljoen, toch? Ja. Oh, ja. En misschien hebben we dat ik met de grapefruit was. Want weet je dat toch? Ik wil wat populair. Nou ja, we moeten maar even met wat humor uit. Want de brood zit in de brand. En ik op lokaal niveau er genoeg te redden. Je bent er alle dagen mee dwaande in je eigen gemeente. Daarvoor een soort dank. En ik vind dat Jim hier om tafel mij praten wonen in het Nijsforum van Joert. Lisa Edema van GroenLinks in Stellingwerf. Pieter Gredanus van Nieuw Sociaal in Zuidwest. En Jan-Willem Tuninga van de FNP in Ljouwert. Dank u wel. Ja. Het Nijsforum zit erop. Het bureau De Vries sluit het dwarren. Wat u zo onbelangrijk. Graag ont een oren keren.